En dan gaan we over naar een hele lieve meid die ons kunnen is bij jullie onder studiotafel. Yes. En haar naam is Marije Ralsma. Kun je met je? Hi Hans. Hoi, wat leuk, dat is de best. Ja, ik vind het ook echt weer heel gezellig hier vandaag. Ja, het is wel een speciale dag, hè? Hijsko en beeldhouden. Ik had hier al even bezig, Sean. De bestecht al even met Stien bezig geweest. Ja, ik vond het heel leuk om te doen. Ik zou het iedereen aanraden. Ja, mooi. Die maatje is ik mij, Pieter. Hoi, Pieter. Hoi, welkom. Dat is trek even best. Leuk. Beste chauffeur? Ik ben chauffeur. Ja. Zei iedereen zijn rol natuurlijk, hè? Marije, we zijn in je letter. Hoe is het met Marije? Ja, gaat goed. Nog een halfjaartje en dan heb ik mijn studie klaar. Ja, lekker. Ja, en verder lekker bezig met muziek. En gewoon lekker oefenen. En, lekker oefenen? Ja. Als je nou terugkijkt naar vorig jaar en dit jaar, wat is er dan aan Marije veranderd? Ik had vorig jaar rood haar. Dat is nu blond. Ja, klopt. Ja, klopt. Ja. Check. Verder woon ik niet meer in Buitenpost. Nee, je bent niet meer ik ben verhuisd. Dus helaas, Hans en ik zijn geen buren meer. Nee, dat is wel spijtig. Maar het is wel grappig om dat nog een keer te vertellen. Want vorig jaar weet ik nog dat er iemand uitviel. En toen was ik echt haastig op zoek naar iemand. Was je alweer in de stress? Ja, was ik echt in de stress. En er zat mijn buurvrouw, die staat buiten te spelen. Ja, op een zonnige zomeravond. Hé, buurvrouw, heb je morgen wat te doen? Zo ging het echt ongeveer. Ja, niet eens morgen. Nee, die zei, kun je over 3 uur, kun je dan voor de radio was het diezelfde ochtend nog? Dat was echt dezelfde ochtend nog. Ja, dat is waar. Toen hebben we nog in de tuin gezeten. Nog stel, wat zou je kunnen doen en wat zou je kunnen spelen? Toen vroeg ik om hoeveel nummers? 6 nummers. Ik dacht, 6 nummers. Hoe ga ik dat nou weer doen? Maar het is allemaal goed gekomen. En je bent weer terug. En je hebt 3 eigen nummers meegenomen. Ja. Wauw. Daarbij hebben we nog eens een keer 3 covers. Maar over je eigen nummers, waar komen ze vandaan? Die eigen nummers? Free to Go was een nummer die je vorig jaar al had, volgens mij. Klopt. Dat heb ik geschreven doordat een vriendin toen ik 16 was overleden. En toen heb ik dat nummer geschreven. 3 jaar genegeerd dat nummer. En toen op een gegeven moment had ik zoiets van oké, ik ga hem wel gewoon doen nu. En dat doe ik nu dus ook. En die andere 2, die heb ik de afgelopen 2 weken geschreven. Echt de afgelopen 2 weken? Ja, ik weet niet. Dat gebeurde gewoon. Ja. Ja, menig mens zal er jaloers op zijn, hoor. Ja, dat denk ik wel, inderdaad. Kom eens met de tekst en maak er een nummer bij. Ik vind het onvoorstelbaar. De 2 nummers, de titels van die 2. Welke zijn dat? Never Thought You'd See Me Like This. Ja? En Samen. Samen is een Nederlands nummer, die zing ik als laatste. Oké. En de vraag is natuurlijk, is het autobiografisch? Gaat het over jezelf? Ja, vooral die eerste ben ik wel nieuwsgierig. Ja, ik heb gewoon wel een bewogen jaar gehad. En toen ontmoette ik mijn vriend. En die heeft mij gewoon heel erg geholpen. En daar ben ik heel blij om. En eigenlijk gaat het nummer daar een beetje over. En het andere nummer, dat gaat gewoon over liefde. En dat het allemaal leuk en fijn is. Mm-hmm. En dat je samen bent. En dat je, en dan komt 1 + 1 is weer 2. Dus straks weer allemaal janken. Ja, straks weer te janken. Je weet het niet. Je had het net nog over, je bent met een band aan het optreden geweest. Het was niet zo'n grote band dan. Maar je bent nog wel met muziek bezig dan. Ja, zeker wel. Naast je studie. Ja, dus ik probeer het toch altijd wel erbij te houden. Het is toch wel iets waar ik heel graag mee bezig ben. En iets wat ik na mijn studie ook graag meer zou willen doen. Oh, oké. Dus je bent te boeken? Nou ja, in principe wel. Misschien even goed om je Facebook-site te noemen. Oh ja, ik heet op Facebook gewoon Marije Reeks-Rolsma. Dus, Marije Reeks-Rolsma. En je gaat nog eens een keer 2 nummers voor ons doen. Samen en... Ja, en Lonely Boy van de Black Keys. Wauw. Nou ben je hier vorige keer ook geweest. En ik was al even snel aan het zoeken. Heb ik het antwoord op die vraag nog. Maar meestal stellen we nog de vraag. Jij en over 5 jaar. We hebben hem toen gesteld. Ik weet het niet. Ik ga het straks nog opzoeken. Nee, maar we gaan hem nu wel stellen. Dus jij en over 5 jaar. En dan natuurlijk de focus op de muziek. Ja. Nou, ik zou het wel heel leuk vinden om bijvoorbeeld een bandje te hebben die dan bijvoorbeeld op bruiloften speelt of zo. Gewoon voor de gezellige avonden. Ja. En wie weet dat ik ook wat meer solo-nummers heb. Maar de muziek is onvoorspelbaar, dus dat weet je niet. Dus ik hou het vooral ook heel graag als hobby. Mm-hmm. En mocht het ooit meer worden, dan heb je gewoon heel veel geluk. Maar daar ga ik niet van uit. Oké. Wow. Dus mocht er een bandje zijn, Marije Reeks-Rolsma, zoek er even op Facebook. Maar wij willen gewoon Marije zelf horen. Je keek in mijn ogen. En
anders. Ik heb je toen gezien en nu ben je bij mij samen. Jeetje, je hebt geen idee wat je hier doet. Nee. Maar dat meen ik echt. Je speelt hier zo met allemaal auto's die dan voorbij komen. Dat zul je ook vast ongetwijfeld op de video straks zien. Maar dan nog zo geconcentreerd kunnen blijven dat je gewoon lekker doorspeelt. Het is fantastisch en ik vond het super dat je er was vandaag. Dankjewel, ik vond het heel leuk dat ik weer kon komen. RTV NOF, Zomerradio. Zomerradio.